De olie ligt daar gezien, allemaal. Door de oliekoeler. Ik heb nodig de oliekoeler moet losmaken. De nieuwe oliekoeler erin zitten. Oliekoeler en oliefilter, hout, allemaal. Kijk zo. Olie ligt, hè. Zo. Daar komt, hè. Hier komt oliefilterhout, daar komt oliekoeler D. Kijk. Dat is nieuw, hè. Zo compleet. Zo. Zo compleet. Je moet nu compleet, je moet erin zitten, monteren. Van de boven is ook lek. De klippendexel ook, de pakken nieuw zitten. De EGR koeler ook nieuw zitten. Allemaal nu de proper maken, hè.